te fresh, die spijkertoast. Die jij in bruin rolt. Tanana Vernetje met schmoot. Welkom bij Kjreemelschmikaja van Del. Jakob, Yes. wie zitten da was wat vierte? Wat voor jede. Wat van Fleisch? Wo ist ans Fleisch? Dit zit mir noch nicht nur Fleisch rein. Weet je, wie heeft van jou het zes wat geplant? Je weet niet eerder hier bij ons om vlees. Maar van jou, je het om wat zijt. Seid het? Zeg ja, Nu fahren wir unter Hart. dessert. Dessert. Postre. Postre, Nachspeise. Seitz. Wie in Kjreemelschmikaja? Oh ja. Kijk, Oh kijk. ja. Mir zitten da was wat een plan. Ik ga ganz krijgen wat een plan, Vern. Ik weet niet mooi wat de deur worst. Ik wil me dan door je aanstellen. Weet niet nog wat toe. Dus ik niet wat je ons op daar worst. Vriend, blijf maar een beetje ram, want dit is wat eruit zijn. Je wordt hier ook wel eens uitmerken. Wat we worden doen vandaag, als we gaan een beetje butter opgedekt, een halve stang butter, ga ik niet opgedekt. Ik ga de butter hierin doen, ik ga een halve stang butter opgedekt, die ga ik hierin doen. En dan doe ik een koffer bruine suiker, lichte bruine suiker. En hier is het ding, mijn recept zegt een halve koffer niet. Maar mijn smaak het ligt zeer niet. So ik ga dat halve koffer met opgeraakt. So ik leid het dicht daarbij en 3/4 dicht bij een koffer. De niet tussenin. Dan doe ik dat dus al een beetje zo doorgereden met de butter. Dat doe ik en zo ongeveer, ik geloof dat zo ongeveer een 12 zal je guspoon. Dan doe ik dat dus tussenin, zodat dat alle smaak overeen dit zo verriert en verdeeld is. Jakob, dit is alles shining goud. Dat du das uitbriest. Aber du hast mir immer noch nicht gesagt, was wir noch geworden. Dessert, Jo. postre, Wat krijg? Kerneel Rolle. Kerneel Rolle, bruine suiker en neet. En Kjreemelschmikaja. En Kjreemelschmikaja. So, da hast du de Kerneel nog niet gemerkt. Nee, ik kijk me deze. Dat heet de Pillsbury. Dat is wat ik kijk. Ik zie te veel te meer in die genereren. Door, dan komen die dus eruit. Kijk hem op. Nou wat ik doe, is deze hier dus een nenvliegen. En dan, hier gaan ze in banen. Dat is dan een beetje een secret. Dat is een beetje de icing banen. Waar we later bij worden opnemen nog met eeuwigheden door. Waar we hier nu met gezien zaten. So nu nog de nächste doos. De 12 zal je ponzen staat. Stammt ziemlich krijt met 2 zo'n dingen vol. Dat je 10 Kerneel Rolle. Dan is de pon smakvol. Je wordt zeggen, Kerneel Rolle bakken en een pon. Yes. En Kjreemelschmikaja en een gaspon schaf zeer fijn. Ik doe den op 350 graden. En dan duurt dat zo van ongeveer 50 minuten. Op mijn Kjreemelschmikaja. Ik weet niet wat die gaan. Die worden met de leren doen als we het voor jullie schaffen. We hebben het Kjreemelschmikaja op 350 gesteld. We worden deze even opgesteld de Kerneel Rolle op 350 bakken. Is het tijd te beginnen doen. Ik doe halfweg door, doe ik deze pon naar de andere zijde zetten, plus hem door het overeen bakken dat van de ene zijde naar de andere zijde. Dat duurt zo van ongeveer 50 minuten wat eruit zijn. So nu zijn we zo ongeveer half door met deze Kerneel Rolle bakken. Nu is het tijd dat ik die weer naar de andere zijde van de bruiner stalen. Check maar hier wat dat zit. Ik doe dit ding die dat in de maat hatte. So ik doe den van ene zijde naar de andere, dus ik dit al overeen bakken door deze stof. So, nu is het tijd. Onze even opgestelde Kerneel Rolle, die zijn nu ongeveer 50 minuten bijna was. So ik wil die er nu uitnemen. Nu is het tijd eruit nemen. Oh, dit is een smak bruin.
Zo, nu is het tijd dat jullie zijn die beweging dit even kapgesteld de Kerneel Rolle zijn. Wat ik doe is, ik doe een poot op. En dit is allemaal zo'n weer met zeer oppassen. Je moet aan denken, dit is nu zeer heet. Maar dit is weer even kapgesteld de Kerneel Rolle zijn. Nu check hem maar hier. Zo, nu willen we dit een klein beetje opkijlen laten. En dan wil ik hier zo dat vlees even doen wat er met de Kerneel Rolle top komen dat. Wat doe je bijna? Dus ik wil een beetje opkijlen en dan willen we dat hier zo even doen. Nu zijn we bereid om nog dit icing hier zo op. Dat dit in de bloos zo even. Oeh, kijk maar door. Weet je wat, we doen dit hier zo. We zijn in de backyard en dit zit als we dit vlug in het restaurant kunnen zijn. Dit is iets anders. Hier nog één. Jeder pakt in een rol, ik kan met eens in de top. Dit is niet te slank worden gerekend. Nee, want je hier zijn dat je gelooft dat je wel Gewicht opnemen. Dan zijn je ganz entschieden op de rechte steed. Maar wanneer je hier zijn, wenn je wel wat houden, te wat schijns maken. Welkom, je zijn op de rechte steed. En Vern, weet je wat? Weet je hoeveel tijd we zijn aangekomen? Ik geloof het is mijn lieblingstijd. Die tijd dat je gleich was in je camera stoelen. Ik dacht zo. Dit is de tijd. Kijk maar, bloos met mijn lepel ze zitten, dan komen die er zo uit. Ik wil deze zo half afsnijden hier. Want dat zo. Kijk maar hoe dik dat is. Kijk maar. Nu zet hem maar hier. Hoho. Dit wordt weer draaglijk smaken. Wie zet er op mat plus dan is dit? Zo, du best dan ook een biker. Een bij, ja. Gouden appetit. Frasje. En wat kapgestalte. Kerneel Rolle. En die- Maar niet. Die niet. Die smaakt je zo goed te maken. Je hebt het. Nou. Je hebt een klein beetje saltje smaak nog te touw. Jo. Dit. Aanbreng probeerde dit. 40 minuten. Dan weer op 40, joh. Dan zie je 50. Die worden fast forward stalen. Geht in de Fusia. Maar weet, wanneer je een Kjreemelschmikaja stalen, Ja. dan die dat vielleicht länger tijd. Dat zal pas niet verbranden. En wanneer je hem niet zo heet stalen, maar dat vielleicht länger duren. Ja. Voor ons, dus op mijn aanschaffen dat is 50 minuten ongeveer. En dat smaakt bloos vertrouwelijk schön. Ha, nichts mehr zu sagen, maar plus je niet te horen. Ik mag best een beetje meer. Till French